is Patrick de Smit, die naast mij zit, toegetreden tot de stadsraad en inmiddels hebben we hem gestrikt voor het vicevoorzitterschap. En dat heeft natuurlijk bepaalde consequenties die jullie straks wel zullen horen. De secretaris heeft al genoemd, de stadsraad die functioneert alleen maar naar behoren als er voldoende mensen zijn in Oostburg die zich ook willen inzetten ten dienste van de gemeenschap. Zonder die mensen kan geen enkele stadsraad of dorpsraad behoorlijk functioneren. Met andere woorden, als je dus wat tijd en energie over hebt, laat het merken en meld je aan als eventueel toekomstig stadsraadlid, dan wel vrijwilliger die kan helpen. In de gesprekken die voorafgaan, in de voorbereiding zijn geweest, kwam naar voren dat er wat onduidelijkheid was bij de bewoners van Oostburg met betrekking tot het parkeren. En we hebben eigenlijk een tweetal regimes in Oostburg. De eerste is de parkeerverbodszone, die is bij de vele mensen onbekend. Dat is de zone die loopt eigenlijk van de Esso-pomp bij Aars, het Swin College, de Lidl, tot het gemeentehuis. En dat is eigenlijk in dat hele gebied mag enkel in parkeervakken geparkeerd worden. Dus ook op de markt, op alle straten mag je alleen parkeren in vakken. En daar ontstaat nogal veel onduidelijkheid over. Maar mensen zetten hem dan gewoon in de straat neer en denken, oh, ik mag hier toch staan. Nee, u staat in een verbodszone, dus u moet in een vak staan. Nou, de kosten van een boete zijn daar €95 voor, inclusief exclusief de €9 die het CEIB ook nog aanrekent. Dus dat is €104. Dus het is echt wel de moeite waard om eens goed te kijken waar sta ik. Ja, ik heb verder denk ik niet zo heel veel toe te voegen. Ik vind het enorm fijn dat u met zoveel mensen bent gekomen en ik hoop dat u ook allemaal blijft. En ik hoop allemaal terug te zien aan een van de tafels, liefst zoveel mogelijk natuurlijk, om met ons van gedachten te wisselen over alle punten die u bezighouden en waarvan u denkt van hé, nou ben ik vanavond hier naartoe gekomen en ik heb nu heel veel gehoord, maar dan wil ik ook nog wel eens even mijn eigen dingen kwijt of vragen stellen. Nou, daar zijn we voor. Hè. We zijn juist daarvoor vanavond hier naar u toe gekomen en aanwezig en ik hoop dat het daar allemaal gebruik van maakt. Hoe weten we nu als gemeente wat er speelt onder de jongeren? Ik heb aangegeven van we hebben time-out. Die zijn natuurlijk jongeren bekend vanuit het Swin College, maar er zijn ook jongeren die daar komen die niet op het Swin College zitten. We hebben even met de opbouwwerker ook meegesproken en die heeft ook al een afspraak gemaakt. Die gaat een afspraak maken met degene die vraag heeft gesteld om te kijken van hoe komen we nou het komende jaar, omdat het ook leeft vanuit de opbouwwerker van hoe kunnen we nou de jongeren, hoe weten we nou wat er precies leeft en wat ze doen, omdat wij niet al die jongeren onder de radar hebben. Ik geef dan nu echt het laatste woord aan de stadsraad van Oostburg. We hebben in ieder geval een nieuw bestuurslid wat zich heeft aangemeld en we gaan kijken of we daarmee verder kunnen. Dus ik zou zeggen, als er nog mensen zijn die vrijwilliger willen worden, niet alleen als bestuurslid zoeken we mensen, maar we zoeken ook mensen die helpen om onze activiteiten te organiseren.